Hoe ben je voor de prik? Voor de prik, ja. Ja, als die ene door, maar het oor doen. Ja, je vindt het wel belangrijk? Heel belangrijk. We merken dat er meer belangstelling is voor de prik. En we merken ook in de doelgroepen die we nog wel testen, dat daar meer belangstelling voor het testen is. En onder getesten treffen we ook meer besmettingen aan. De minister die zei vorige week ook al dat hij verwacht dat we nu aan het begin zijn van een nieuwe golf. En wat wij zien is inderdaad dat het ook toeneemt in Friesland. Wat we helaas niet kunnen zien is hoe groot het precies in Friesland is. Want er is niet meer de verplichting voor iedereen om te testen bij de GGD. Maar aan waar we het wel aan kunnen zien, zien we dat het wel loopt. Maar de oprennende coronabesmetting binden er heel tijd meer mensen die het weer een vaccinatie helden. Bij de priklokage van de GGD in Dokkum komen er zo'n 400 mensen per dag deel. Je vindt het wel belangrijk om hem te nemen? Ja, natuurlijk. Ja, want oor zie ik hier net. Probeer je zon te blijven. Voorzichtig gewoon. En dan valt het meeste wat daar. Maar als je bijverschijnselen hebt, dan is het een heel risico. Maar dan is de prik misschien het beste besprekken waar je dit zin aan kennen. Op dit moment wordt er nog boven de 60 geprikt en de mensen uit de gezondheidszorg en de mensen met een bepaald medisch risico. En vanaf volgende week gaan mensen via social media kanalen van de Rijksoverheid opgeroepen worden onder de 60. Van 60 tot 12, dus van 12 tot 60 eigenlijk moet ik zeggen. Wij verwachten dat de opkomst iets lager zal zijn dan bij de vorige prik. Want dat is eigenlijk wat je steeds ziet. Dat de belangstelling iets afneemt. Wat we wel zien is dat de geplande opkomst, die halen we goed hier in Friesland. Je hebt de oren gewoon? Ja, ik had al je horen. Nou dacht je, nou maak maar weer in, hè? Ja, ik had zoekersziekte, dus dan mag dat. Dan is het wel belangrijk om wat extra bescherming te hebben. Denk je, ja, inderdaad. Ik ga juist de griepprik aan de orenarm horen en nou de orenprik aan deze. Ja? Dus je bent nog helemaal Ik beschermd? ben helemaal beschermd, dat hoop je ik. Ja. Hoop je ik. Hoeft net altijd nog zaten wezen, maar Kimbal.